Une fois que je mets le pied dans l'étrier, bon, tout le monde peut commencer à danser ou me parler, je ne l'entends pas parce que je suis tellement dans ma bulle avec ma jument. C'était top, quoi. Elle m'a vraiment impressionnée. Het is toch nog helemaal iets anders om hier te staan dan op een EK of een WK. Ik had het ook als ik binnenreed in de piste, dat het plots het gevoel mij overviel van we zijn hier op de Paralympische Spelen en oké. Ik ben natuurlijk zeer tevreden dat ik in de freestyle heb mogen rijden. Ik ben zeer blij dat ik dat gehaald heb. En dan was ik natuurlijk 2 dagen later super trots op de dames die super mooie prestaties hebben neergezet en een 5e plaats hebben behaald met het team. Ik denk dat België een grote nation is in het paradressage. De medaille de bronze a été fort disputée. En deze 5e plaats prouve que les cavaliers belges sont dans le top mondial. Kunnen wij over alles praten? Wij hebben een goede verstandhouding. En oké, op het paard is hij mijn trainer, naast het paard is hij mijn teamgenoot. Dus dat is leuk. En we evalueren natuurlijk alles daarnaast nog samen. En verder doet iedereen zijn eigen weg een beetje. Ça me fait chaud au cœur de voir que bon, toute l'équipe fait de belles épreuves. Mais ici avec Manon, c'était encore plus spécial parce que je la suis durant l'année. J'adore la coacher parce qu'elle est fantastique. Mais bon, je suis venue ici étant athlète. On savait à l'avance concernant le timing, ça n'allait pas marcher. Je pense qu'il y a seulement un jour que j'ai pas pu aider, c'était notamment hier pour la freestyle. Une fois que Manon rentre en piste, c'est normal que je suis toutouille pour voir les résultats et pour voir son épreuve. De paarden hebben heel goed gereisd. Stallen zijn exceptioneel goed. Natuurlijk, de omstandigheden hier in Tokio zijn heel anders dan dat wij gewoon zijn op de wedstrijden. Dat is super goed geslaagd, maar je voelt toch, je bent nog altijd met een levend wezen bezig. Dus het is geen machine. En we moeten natuurlijk heel fel gaan op het gevoel dat we hebben bij ons paard. Hoe dat hij aanvoelt, hoe dat hij zich gedraagt. Dus we zijn niet de enige atleet, maar onze paarden zijn absoluut ook atleten. Ja. Ik vind het eigenlijk vooral fijn dat de Paralympische atleten, de Paralympische Spelen, de parasport zoveel aandacht van de media krijgt. Voorafgaande jaren had ik er zelf ook niet echt van gemerkt dat het zoveel in de media kwam. Als ik kijk hoeveel zichtbaarheid dat de parasporten gekregen hebben, dat maakt mij gewoon blij. En ik denk dat wij even goed als een valide sporter verdienen om in de picture gezet te worden, omdat we ons land vertegenwoordigen en we doen dat ook met heel veel trots. Voor mij mogen de mensen gerust weten wat dat mijn beperking is, maar het is fijn dat onze prestatie een keer uitgelegd wordt en niet onze beperking. Ik vind dat het heel de positieve kant aan het opgaan is en ik hoop dat we in de toekomst nog meer para-atleten er mogen bij hebben.